Ik ben hier in Aardegeer, maar ja, dat weet je eigenlijk nog niet, hè? Want daar hebben we de treeën van. Hier in Smellingeloon ben ik net, hier in de Frieske Marden ben ik ook net. Ik ben in Aardegeer in Zuidwest-Friesland. Aardegeer in Zuidwest-Friesland dus. En in dit dorp maak ik vanzelfs ook weer even binnen. Dat doe ik het in een kerk waar nog mensen wonen. Nou, ik heb nog wel een fotoboek van hoe het oorspronkelijk weer. Het had wel een mooi beeld van hoe het ziet. En dan hier heb je eigenlijk het wargel. En dat is daar het plak van het tuindwarren. En de just die raam wel aan de rechterkant. Ja. Dat dus dadelijks, maar eerst meer over het dorp en ik ging je het op paard met Sierbe Wallinga. Dan is toen meer helemaal in de middle of nowhere komen. Waarom? Nou, het is net alleen nog Aardegeer, maar daar zit ik bij. Zandvoort, plak je er verderop. En dan hebben we nog Ezegeer, de klakerstoel en de pleetsen. Oké. En dat zit bij, dat binnen het dorpen. Nou gaan we dat weer even goed duidelijk maken. We gaan op paard, of net? Zin niet. Leuk. Ja. We zijn hier in Ezegeer, nou, daar weer krijg ik het boord. Ja. Daar ben we erin gereden. En ik vind dan best eindelijk hier kan weer uit. En verder kerst ik net. Dus de kist er wel in, maar de kist er nooit meer uit. Nou kerst er net weer uit. Dat is Oké. Ezegeer. Nou, dit weer dus van Joert. Ja, dit wie hem. En dan is dit dus Zandvoort. Ja, dit is Zandvoort. Nou, Liets plakje, maar wel een eigen bushalte. Dat wel natuurlijk, ja. En, oh ja, en je hebt de kerkje ook van Zandvoort. Dat is wel wat een toeristentrekker. Dan komen zo wat mensen komen erop daar. Ja, het is echt wel echt een heel schattig plakje, zo, hè? Het is idyllisch, ja. Ja. Hartstikke mooi. We zijn hier bij Dobbers Molsje, de oudste spinnekopmolen van Friesland. Mooi. En Piet is de moeder, die kan je er meer over vertellen. Ah, goeiedag. Dus jij bent de moeder van dit prachtige plaatsje. Ja. Ik ben al 21 jaar hier molder op Doris Molsje. Ja. En de molen is neemt naar de laatste molder, Doris Hoekstra. Die was de nijste molen. Die is toen in Siepzet verdronken. En toen hadden ze letter alles eraan hellen, de kast eraan, de werken eraan. En toen hadden ze er dus een dieselmotor in zetten. En na de tijd, in 1998, is er helemaal opnieuw in bedrijf aan. En weten we echt hoe dat kwam is dat Doris verdronken is? Volgens mij is dat net bekend. Ah, Samenvoelen. wat schande. Ja, dat is ik zei ja. Ja. Maar dan komt ze naam uiteindelijk wel weer om. Ja, dat is mooi. Last but certainly not least, in goed Fries, Aardegeer. Ja, een echt watersportdorp. Dat is ook, ja. En ze hebben hier ook een roeivereniging, daar ben ik in West. Rakkers zuiver wat in trans, nou ja, als een oorloeren fut bent, de brek op. Dan lust het steeds naar die blaren, want die met gelijk het water heen en uit, dus dan moest je wel geconcentreerd blijven. En dan, als we 1 keer op gang zijn, dan kunnen we staan heel mooi fut. Nou, wij zijn de roeivereniging van Aardegeer Zuidwest-Friesland, de Skomskoers. We hebben 2 sloepen, een damesloep, een sizeroeier en een herensloep, 8-roeier. Nou ja, omdat ik landelijk protte dient wordt om deze skiefroeien, hebben we zoiets van, nou dan proberen we die zelf te bouwen. Nou is dit, de skif van die mochten we in broeken, maar dus eigen, daar ben we momenteel met dwaande. En die proberen we dit hier nog leren krijgen. Ik heb dus vanmorgen voor het eerst in de skif zitten. Ja, het moet wel even wennen. Maar het roeien is altijd de eerste paar keer. En als je roeien is het nooit heel leuk. Hè? Meestal de 3 keer, dan denk je, goh, het is eigenlijk toch wel leuk. Ik denk dat dat in de skifweek zo is. Ja, uw nieuwe skif die komt skomskif te jitten, ja. En dan weer de helft niet in het oog. Hey, en dan is dit de sloepenroute, de elektrische vaarroute. Het is een beetje Venetië hier. Ja, nou, Ja. dat is ik dan. Ik ben een beetje ja. Mooi. Ja, prachtig.
En dit is heel aardig, hè? Ja, dit is de selfiewand. Je in alle wat ik is dus op een foto. En dat begint bij jong. En dan geven we nou wat. Ah, en toen ben je dus helemaal daar rond het eind. Ja, zo was maar terug in. Nee, dat was mij stinnik hier ergens. Ja, precies, ja. Nou, wat leuk. Zo hebben we heel aardig keer erbij. Tegen dank voor de roenleiding. Ja, graag in. En ik zal even ergens binnen zien. Heel tijd meer mensen wij vanzelfs in een kerk of in een oorspeciaal gebouw. Zo ik, Henk, Jan en Leni, die wij in deze oude gereformeerde kerken. Hallo. Welkom. Dit hier ik eigenlijk zo net verwacht. Ik denk ik kom echt in een kerk ben, maar Ja, nou ja, het is natuurlijk wel echt de gereformeerde kerk van oorsprong. Ja. Maar om toch wat locht in huis te hebben, hebben we er een verdieping in maken. Mooi een stielconstructie, zodat we boven wennen kunnen. ja, want ja, die ruten zitten vanzelfs wat heger in een kerk. Ik snap het. Ja, en ons is weinig locht in volhouden. En Henk-Jan die mag graag klussen, dus die heeft nog een lekkere grote Prima werkplaats. rond hier, of Nou, net? Mooi werkplaats. Ja. Ja. Helemaal tevreden. Dat snap Ja. ik. Nou, ik ben heel benieuwd. Wij Ja. verder zien? Ja, tuurlijk. Nou, kom maar verder, dan is hier de wenkamer. Oh, ja. Ja, hier kiest wel echt weer de kerk in weer omzien, hè? Ja, dit is uiteindelijk het oorspronkelijke plafond nog uit de gereformeerde kerken. Ja. En dat wie oorspronkelijk lag blauw, maar dat hebben we nou een soort klussen schilderen. En, Oh nee, schuren ja, vanzelfs. dat wie echt een hele klus. Maar het is een fijn plakje om te wennen. We hebben eigenlijk de raam binnen nog oorspronkelijk, die zietramen. En daar die tuin waren, daar stond eens het orgel. En dat is volgens mij naar Roemenië of Hongarije ergens gegaan, dat orgel. Het werd er net meer in toen wij het kochten. En daar hebben we ons boetenplakje, ons balkon. Ja, dat wordt wel even zin vanzelfs. Oh, staat een uitzicht, hé? Oh, geweldig. Ja, het is een heel lekker plakje, zijn de simmer. Dit is eigenlijk wel eens hele tuin. Hè? Verder hebben we net echt iets, maar ja, mooi uitzicht op het haventje. En er is altijd wel wat reuring in de simmer. Ja, in de winter gezellig. wat rustiger natuurlijk. Maar... Ja. Nou, ik heb nog wel een fotoboek van hoe het oorspronkelijk weer. Je had wel een mooi beeld van hoe het ziet. En dan hier wie eigenlijk het wargel. En dat is daar het plak van het tuindwarren. En de Ja. zus die raam wel aan de rechterkant. Ja. En dit is dan de orenkant aan de strutten. Daar wie de kreken. Waar uiteindelijk het kerkenvolk zitten koeien. En deze heb je hem hier ook van? Ja, bij het klussen weer het plankje voen. En dat hebben we bewaren, omdat dat toch een mooi stukje geschiedenis is. Die man heeft er een mooi werken. Nou, apart idee, hè? Dat hij had dit toen zo opschreven. En dat wie 1888, hier is er nog net meer, maar het plankje nog wel. Plankje er nog wel, inderdaad. Het is in 1888 ombouwd naar het Sies. Van het Siespakhuis naar Sjerken. Een gereformeerde Sjerken, ja. Nu ben we aan één door voorbij aan. En dan ben ik toch wel heel nieuwsgierig naar. Dus ik doe het haast net tevreden. Ja, wat zou daarachter Ja, zitten, hè? precies. Zal ik die dat even snel eten? Graag. Is me nooit brutaal? Nee, hè? Nee. Oh, gelukkig maar. Ja, dit weer dat werken, ja. Ja, hier is... nou ja, hoe neem je dit eigenlijk? Nou, ik zie zou gewoon zeggen, een kroeg. Ja, ik zie altijd kantine, dat klinkt wat beschadigd, ja. maar ja. En dat me wel een beetje denken aan vader Abraham, die had een versje tussen kroegen en kerken. Ja. Nou, dat is eigenlijk wel heel toepasselijk. Maar hier zit hij hem nog wel eens even. Hier zitten wij wel eens even, ja. En vroeger sting hier de preekstoel waar de tafel zit. En nu zitten wij daar wat zwetsen en zweren. Ja, dus eigenlijk is er net een soort verhoor hier. Net echt, nee. Nou, geweldig man. Leuk dat ik hier even zien mocht. En leuk ook dat ik boven bij hem zien mocht. Tegen dank. Nou, graag dingen. Itzegeer, Zonfert en Hardegeer. Het weer een treien van de prijs van hier. En het weer echt weer een geweldige dag. Maandag ben ik in wat zijn, maar dat is pas dan. Van nu eerst een heel mooi weekend. Dat ben we mooi voort net.